Joris Hentenaar, winnaar van de Stan Storymans-prijs. Stan Storymans is een cameraman. En het trieste van cameramensen is in dit geval natuurlijk toch dat ze altijd achter die camera staan. Ze zijn zelden bekend. En als ze al bekend worden, dan is dat meestal als er iets vervelends is gebeurd. Zo is in dit geval de dood van Stan Storymans. 13 jaar geleden kwam hij bij RTL Nieuws werken. Zoals zoveel cameramannen deed hij binnen- en buitenland. Maar alle verslaggevers wisten dat als je naar het buitenland ging met Stan, dat dan de helft al gewonnen was. Is dat ook een moment dat je denkt, nou, dat je afvraagt of je het werk wel moet blijven doen wat je doet? Nou ja, op zo'n moment besef je wel dat het... Weet je denkt er altijd aan. Het kan altijd gebeuren. Maar op het moment dat het zoiets met Stan gebeurt, dan is het opeens, dan staat het toch aan je voordeur in één keer boem. Laten we praten over jou en jouw werk, waarvoor je uiteindelijk beloond bent. Saddam Hussein protect the population of Iraq and we will protect the population of Iraq. Bin bereit, sich sehr zu arbeiten. De ene dag in een oorlogsgebied en de andere dag bij de Vereniging Nederlandse Gemeenten, bij wijze van spreken. Schoonheid van het vak. Je kijkt door die zoeker en er zijn ook momenten dat je echt verschrikkelijke beelden dan treft. Van mensen die misschien ledematen missen of kinderen die dood zijn of wat dan ook. Ja, en dan? Dan neem je dat allemaal mee naar huis? Ik weet niet, daar heb ik vaak over nagedacht, maar dat het wat met een mens doet, dat is logisch. Want ik denk dat je geen mens bent als het niks met je doet. Ja, op een bepaalde manier vormt het je. Ik ben alleen nog niet 8. Jouw moeder is omgebracht hier in ons land, in Nederland, door eerwraak. Onder meer, ze werd een aantal keren overreden door een auto. En degene die daar ook bij was en die dat mede georganiseerd heeft, was jouw zwager. Ex-zwager. Ex-zwager, die ook straf heeft gehad. Nog steeds in Nederland zit. En alle pogingen om hem het land uit te krijgen zijn gestrand. Die dag was meneer Moyed Mohammed Abdulkadir de hele dag op pad. Ik weet dat ik niet naar school moest. Van hem niet naar school kon. Wie is Mohammed Abdulkadir? Dat is mijn ex-zwager. Dat hij heel erg boos was. En dat hij mijn moeder mee wilde nemen. De moeder werd dus meegelokt met een vals verhaal eigenlijk. Ja. Waar zijn ze naartoe gegaan? Naar een landweggetje achter het asielzoekcentrum. En wat gebeurde daar? Toen we daar eenmaal aangekomen, op dat weggetje, zag ik in de verte mijn vader aankomen lopen. Wat ik zag is dat een langzaam rijdende auto met de lichten aankwam van de tegengestelde richting. Mijn vader die begon te schreeuwen. Die pakte mijn moeder net boven haar enkels. Die duwde haar op de weg. En meneer Abdulkadir die haar vasthield. En vervolgens mijn vader die riep vrij over haar hoofd heen. Ja, ik denk dat ik totaal in shock. Ik kon geen kant op. Ik stond erbij en ik keek ernaar en ik kon geen kant op. Ze zijn net zo lang doorgegaan totdat ze in elk geval voor zichzelf zeker wisten dat ze het niet zou redden. Wat een verschrikkelijk verhaal. Dat is je eigen vader die dat met je eigen moeder doet. Ja. Is jou dat later verteld of wist je dat toen al, dat jouw moeder werd verweten? Dat weet ik. Want meneer Abdulkadir die heeft die maanden daarvoor heeft hij mijn vader verschillende malen telefonisch benaderd. Hij heeft tegen mijn vader verteld dat mijn moeder zich niet netjes zou hebben gedragen, omdat ze te vaak bij de buren op bezoek ging. Wat doe je in zo'n asielzoekcentrum? Je zoekt elkaar toch een beetje op en je zoekt steun bij elkaar. Jij zei dat je dit verhaal ook wilde vertellen om haar te eren? Nou ja, in elk geval om haar stem te laten horen. De SP heeft een onderzoek gedaan onder 10.000 agenten. Wat wij merkten is dat er niet alleen bij de politie, maar bij heel veel mensen in het land een groot gat gaapt tussen de papieren werkelijkheid in Den Haag en de werkelijkheid die mensen ervaren. En ook bij bezoeken en gesprekken met agenten merkten we dat. Welke conclusie is de meest schokkende wat u betreft? Nou, dat eigenlijk de bezuiniging en de bureaucratie de politie het werk eigenlijk onmogelijk maakt en daarmee ook we de veiligheid op het spel zetten. En dat leidt tot enorme frustraties onder agenten, want dat blijkt ook heel erg uit het onderzoek. Ze doen hun werk met hart en ziel. Waar politiemensen veel last van hebben is continu veranderen van diensten, kort voordat diensten uiteindelijk aanvangen. Maar is dat dan een chaotische organisatie of waar ligt dat aan?
Ja, je hebt natuurlijk, maar je bent afhankelijk van het werk op straat. En, veel dingen kun je plannen. Hè. We willen met informatie werken. Daar zijn we ook hard mee bezig om meer aan de voorkant te komen. Maar je blijft nu eenmaal toch de dingen van de dag, daar blijf je tegenaan lopen en daar heb je last van. Op het moment dat er druk komt op de organisatie, omdat er resultaten geboekt moeten worden, met name resultaten op quota. Neem maar even het voorbeeld van het aantal bonnen wat een korps zou moeten schrijven. Dat is, toch is dat nog steeds zo? Nou, het probleem is dat de minister wel zegt dat het er niet meer is. Ja. Maar het zeggen dat het niet meer is, wil nog niet zeggen dat het weg is. Collega's zijn in hart en nieren politieman. Als jij weet hoe je het in die buurt veiliger kan maken en je hebt het gevoel dat je wordt tegengewerkt, dan word je gefrustreerd. En dan ga je echt, de collega zei het terecht, jezelf afvragen, wat ben ik nou eigenlijk aan het doen?